Dit is stap 1. Ik maak hier een 3D-tekening van hoe het object uiteindelijk ge-3D-print gaat worden en vervolgens opgeblazen gaat worden. De 3D-printer die print eigenlijk van plastic laagje voor laagje de vorm, bouwt die op. En wordt de vorm die ik net heb getekend, wordt van plastic gemaakt. Nou, dit is de vorm die ik zojuist heb geprint. En je ziet, het ventiel zit er al aan. Dat heb ik erbij geprint, zodat ik hem gelijk aan de compressor kan klikken. En vervolgens maak ik eigenlijk door middel van warm water maak ik die vorm weer flexibel. Dus ik stop hem in het water en dan heeft het een tijdje nodig om zacht te worden. En eigenlijk is het altijd heel spannend wat eruit gaat komen. Dus het is nog een experimenteerfase, dus het kan ook... Het kan mislukken. Het kan bijvoorbeeld, er kan een gat of een oneffenheid in zitten, waardoor hij in één keer gaat knappen bijvoorbeeld. Dus ik blaas er nu weer lucht in. Is dit een beetje wat je in gedachten had? Dit is zo ongeveer wat ik in gedachten had, inderdaad. Straks kan het eigenlijk van alles gaan worden. Van kannen tot flessen eigenlijk. Of misschien zelfs grote stukken zoals meubels of bouwmaterialen bijvoorbeeld. Je kunt met veel minder materiaal veel grotere dingen maken. Dus doordat je het opblaast krijg je veel meer volume dan dat je in de oorspronkelijke 3D-print maakt eigenlijk. Nou, het grootste voordeel ervan is dat je niet die hele grote productielijn hoeft op te zetten, maar ook dat wat je wil produceren, kan produceren. Dus ook in kleine oplagen, waardoor je ook geen materiaal verliest.